pakketje naar u zien. Ik kijk de oude mevrouw Parmezaan naar het hoofdgebouw sukkelt. Dat duurt geen maand meer. 3 weken, hooguit. Oh ja, ja, nou zie ik het, ja. Eerst was het haar linkerbeen. En nu is het haar rechter. En haar adem luidt. Wat? Haar adem luidt. Is dat haar gebit niet? Nee, dat verdraagt ze niet meer. En als ze de krant leest, dan hoor je haar adem gieren. Ja, ze heeft ook een lelijke hoest. Hoest is erg. Als je het hebt, moet je wat pluimen. Dat heb ik van een jonge arts. Je moet het pluimen. De kleur. Ja, kleur is zo belangrijk. Mevrouw Grotebroek had ook zo'n lelijke hoest, ja. Yeah. Witte pluimen. Dat is niet gevaarlijk. Daar kun je jaren mee doen. Maar gele pluimen of groene pluimen, dat is rood licht. Dat was een mooie begrafenis van mevrouw Grotebroek. Ze had een lekker gebak op de koffiekamer van de nicht van mevrouw Walter, zaliger. Goede ontvangst is zo belangrijk. Ja. De koffie. Witte narcissen op het graf. Maar mevrouw Walter had toch rozen? Nee, ik heb het nu over het graf van mevrouw Grotebroek. Oh. Ja. Haar man ligt al 14 dagen naast haar. Van rozen, ja. Kikkeldademig worden. Rozen. Of waren het primulas? Ja, bloemen zijn zo belangrijk. Maar ik misschien... Even de grootglas. Ik wil even de krant lezen. Het vergrootglas. Het vergrootglas. Hé, hey, mevrouw Overste, mevrouw Overste. Hier. Hier, mevrouw Overste. Hallo. Hier is het vergrootglas. Alsjeblieft. En ik geloof mijn ogen niet. Allemaal oude bekenden. Allemaal oude bekenden. Zeg Eugenie. Ja? Heb je gezien hoe ze loopt? Ja. Dat duurt geen half jaar meer. Nee. En niks meer in de kerk. Oh, ik dacht dat u wat zei. Nee hoor, nee. Zeg, kan u me helpen met een knoop om mijn jas? Oeh, uw overjas? Nee, ik kom ver van mijn donkere pak. Ik ben blijven haken aan de krans van meneer Zwaasma verleden zondag op het kerkhof. Nee, mijn donkere pak. Joh. En ik ben ook in het kuilgebied uit. En ik moet maandag zingen op een crematorium. Als ze de oude sfeers verbranden. Als mijn borst tenminste over is. Heb je nog zo'n last van de borst? Nou. Alleen met vochtig weer. Maar je moet op de pluim letten. Wit kind, dat is gewoon. Dat is niet gevaarlijk, zeggen ze. Wit. Wit is zo mooi. Ik trouwde in het wit. Goedemiddag, dames. Goedemiddag, en dan kijk op het. Ik kom hier eens met mevrouw de Haas langs. Mevrouw de Haas leidt een gezellige avond aanstaande zaterdag. De goede lucht is en ja, we hebben niet ons wens. Weg in de kerk! Oh, weer past een volle, krachtige zangster. Oh, nou, als u zo fief zit te kijken daar in uw stoel. Nou, dat is een waanzin, hè? Ik reken op een krachtig. Ik hou van dansen en muziek. Ik alles van jou. La, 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 la. Oh, gaan ze weer? Ja, we hebben nog een bezoek afgelegd. Even mee naar mijn kantoor.
Zeg, Eugenie. Ja? Zijn ze weg? Ja. God, nou. Het is druk, hè? Het zijn zulke drukke mensen. En ze houden totaal geen rekening mee. Nee. Zij is weg? Oh, ja. Ja, meneer de Kerk. Daar moet ik niet te veel van hebben. Zulke mensen. Die babbels. Daar kan ik niet tegen. Ze begrijpen niet dat we oude mensen zijn. Die moet je anders behandelen. Ik begrijp niet hoe belangrijk dat is. Het zijn oude mensen, die moeten ze anders behandelen. Een vrolijk opgewekte stemming. Daar zitten ze om te springen. Wat zo akelig en dood. Nou, je zult zien hoor. Iedereen flirt op. Ze zijn er echt uit op zo'n avond. Ja. Ik ben er helemaal uit. Helemaal uit, hè, pa. Ja, druk. Drukke mensen. Helemaal uit. Erg druk. Zeg, Eugenie. Loopt ze nog buiten? Wie? Oh, die oude mevrouw Parmezaan. Oh ja, het gaat heel langzaam. Oh, kijk. Ze houdt zich vast aan het muurtje. Ja. Nee, die haalt de lente niet meer. Nee. Ik denk dat ik al weet welke jurk ik draag op de begrafenis. Groen en geel. En natuurlijk als je bloed opgeeft. Dat is ook niet goed. Maar zeg, ik bedenk me net. Als ik nou in mijn grijze kostuum naar het crematorium ga. En ik blijf wat achteraf staan. Dat kent toch ook? Oh ja, dat zou best kunnen. Ja hoor, ja. Zeg, Eugenie, vanavond dodenwacht bij mevrouw Van Appelscha. En dan condoleren bij de familie van Straten. Oeh, zo gezellig, hè? Ja. Dat doet een mens zo goed.